Goedendag, mijn naam is Jozef A. Vandaag een vraag. Eiking toets wiskunde juli 2018, vraag 11. Xn is e x n min 1 met x0 aan 1. Dat is een wiskundige reeks. Ja, alles voor beginnen met e. Ja. Dan gaan we proberen te berekenen wat de som dan van de eerste 10 termen met ln x plus 1. Niet x hier, maar ln x plus 1. Daarna gaan we ln van x plus i berekenen. Ja. Dan is het uit de formule ln van e x i min 1. Nu ln van een product, ja, ln van a maal b, is ln van a plus ln plus b. Dat wordt een som. Dan krijg je dus ln van e plus ln van x min 1. Nu, ln van e zal 1 worden. Dit is gelijk aan 1 plus ln van x plus i min 1. Nu, wat betekent dat? X0, ln van x0 is de eerste term, ln van 1 is dus 0. X1, ln van x1 is dus het formule 1 plus ln van x min 1, ln van 0 is dus 1 plus 0 is 1. Ln van x2, ja, wordt dan 1 plus ln van x1 is dus 1 plus 1 is 2. Je merkt dus dat het altijd een term is. Ln van xn zal dus zijn n of ln van x is i. Feitelijk die som hier die je krijgt is de som van 1 tot 10 van dus gewoon van de i's. Gewoon, in plaats van ln x i kun je gewoon i gebruiken. Dat betekent 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 en zo tot 10. Dat is een rekenkundige reeks. Ja, met beginwaarde 1, eindwaarde 10, een reden, een som en verschil 1. Ja, als je optelt, krijg je de waarde 55. Ja, dus als je 1 plus 2 plus 3 en zo optelt, krijg je 55. Ja, antwoord is dus C, 55. Ja, dank voor de aangewone keer. Bye bye.